Welkom bij een video waar ik zelf super excited over ben. Het is namelijk het eerste kijkje in mijn nieuwe kantoor. En dat niet alleen, ik ben weer lekker aan het interieur stylen en shoppen geslagen. Dus ik laat jullie zien wat mijn nieuwe aanwinsten zijn in een soort interieurshoplog, hoe ik ze style en een sneak peek van mijn kantoor. Ik werd door Etsy uitgenodigd om een paar items te bestellen, wat ik natuurlijk heel leuk vond. Want ik kende Etsy al een paar jaar, maar vooral uit de Amerikaanse en de Britse shops. En ik was nog niet heel erg bekend met een heleboel Nederlandse verkopers. Dus ik vond het wel heel leuk om daar even in te duiken en ook Etsy weer even te testdriven. Wat ik zelf zo tof vind aan Etsy is dat je echt hele unieke, one-of-a-kind items vindt, vaak ook vintage. Dus het zijn echt dingen die alleen jij hebt of die voor jou gecustomized worden. En ik vind dat als je het over stijl of interieur hebt, of nou over je huis gaat of je kantoor of over cadeautjes, heel belangrijk dat je iets kiest of iets koopt wat echt bij jou past. Worden dingen toch net wat interessanter van vaak. Wat mij ook heel erg aanspreekt is dat je kleine ondernemers die echt een passie voor iets hebben en een eigen bedrijfje opzetten, dat je die een steuntje in de rug geeft door iets te bestellen. En ook heel tof, 87% van de sellers is vrouw. Dus het is gewoon mega girl power. Een aantal Nederlandse shops die ik heel tof vind zijn bijvoorbeeld Jacco Studio van Yuri. Je hebt dan ook contact met de mensen, dus het voelt ook een beetje alsof we een band hebben. En hij maakt hele toffe kledingrekken met staal en hout en die echt een soort upgrade van je kledingkamer of bijvoorbeeld je kantoor in mijn geval zijn. Een andere shop die ik erg leuk vind is Pheasant Gold van Shannon. En zij maakt een beetje bohemian-achtige kussens en dergelijke die wel van die hele gestructureerde stoffen hebben en in mooie linnen en dat soort dingen. En dan wel met een geometrische printer bijvoorbeeld op. Ik heb dan een kussen besteld met driehoekjes erop. Dus het is een hele leuke mix van twee werelden. Het bohemian en het moderne. En met een beetje diezelfde stijl in gedachten heb ik ook een macramé wall hanging besteld. Wat eigenlijk neerkomt op zo'n heel leuk gevlochten kunstwerk voor aan je muur. En die shop is van Rianne en die heet Teddy & Wool. En daar maakt ze allerlei mooie dingen met de hand. Dus ik zie Rianne ook al helemaal zo achter haar bureautje die dingen zitten maken. Dus daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. Het bestellen is natuurlijk super easy. Je kan gewoon via iDeal of PayPal betalen. En mijn favoriet is dat je ook je pakketje als cadeau kan laten verpakken bij heel veel shops. En dat is natuurlijk extra leuk als je het voor iemand anders bestelt. Ik heb hier buiten beeld dus een hele berg met spullen liggen wat ik allemaal al heb uitgepakt. Heel veel zin om daarmee te gaan spelen. Ik voel me een beetje een klein kind die net allemaal nieuwe cadeautjes heeft. En dit is net binnengekomen. Dus ik dacht dat is wel leuk om even samen te unboxen. Ik vind het ook zo lief dat mensen zo de moeite nemen om dingen zo mooi in te pakken. Dus vind ik echt, ik ben er heel gevoelig voor. Ik zo schattig. Ah, superleuk. Heel mooi met dit metaal en dan dat wol als elementen naast elkaar. Love it. Nou, ik ben helemaal compleet, dus ik denk dat het tijd is voor wat styling magic. Joe, lekker aan het klussen. No pressure, in één keer dat ding goed hangen. Ik heb gekozen voor deze wall hanging van Anieke, een Nederlandse seller ook. Omdat ik de kleuren zo uniek vond en ik vind het tof dat deze een stuk moderner is dan de wall hangings die ik vaak tegenkom. Mijn werkplek is best wel simpel nu, dus ik maak hem persoonlijker met mooie, rijke materialen. Zoals het wol en hout en goud. Dus dit lampje past er perfect bij. Een spiegel lijkt misschien een beetje gek op je bureau, maar ik ben altijd bezig met meetings of fotoshoots. Dus ik wil natuurlijk wel weten of ik er selfie-ready uitzie. En wat ook fijn is, is dat spiegels het licht weer kaatsen. Dus je ruimte wordt er ook wat helderder van. Groen vind ik heel belangrijk. Ik vind echt dat in elke kamer wel een plant moet staan. En deze kleintjes passen perfect op je bureau en geven het ook een soort warmer, menselijker gevoel. Hoe mooi zijn deze onderzetters die een dwarsdoorsnede zijn van een edelsteen? Ik vind het echt fascinerend. Zo mooi, ik kan er echt uren naar blijven kijken. Ja, leuke koffiemokken zijn natuurlijk een basic op elk kantoor en ik vond deze echt fantastisch. Hoe je dag ook begint, hij wordt in ieder geval vrolijker van deze leuke quotes. Ik ben altijd op zoek naar dit soort leuke etuietjes en portemonneetjes om bijvoorbeeld mijn vlogcamera of pennen mee te nemen. Ik ben dus echt verslaafd aan kaartjes en notebooks. Overal waar ik kom kijk ik of ik een leuke mee kan nemen en het zijn ook hele leuke kleine cadeautjes. Hoe leuk zijn deze twee nieuwe vrienden? Een notitieboek en een planner voor al mijn lijstjes en gedachten.
Ik ben heel blij en tevreden met het resultaat van dit bureau. En ik merk ook dat ik meteen inspiratie krijg en zin heb om aan de slag te gaan. En door naar de styling area. Dit is het gebied waar ik kleding neerhang die ik nog wil fotograferen of gewoon om te genieten van mijn nieuwe aankopen. Ik had jarenlang een soort gammel klein kledingrekje wat prima was. Maar omdat ik het zoveel gebruik en het echt een groot element in mijn kantoor is, heb ik gekozen voor eentje die van mooiere kwaliteit is en die echt uitstraling heeft. Dit is een van die dingen die ik op Pinterest heel vaak zag en altijd dacht, doe mij ook zo'n plantenpot. Dus daar is hij. It's so pretty! Dit is het kussen waar ik het al over had en ik ben er heel blij mee. De kwaliteit is mooi en een kussen is ook zoiets wat je jarenlang gebruikt en wat ik altijd van de ene naar de andere kamer verhuis en er altijd weer blij van word. Daar is hij dan. Deze vind ik zo leuk, ook omdat hij door het metaal net wat moderner en wat meer van nu voelt. En wat ik heel erg kan waarderen is dat dit echt met de hand gemaakt is. Geeft toch wat extra charme. Et voilà, dit hoekje is een feit. Ik ben er blij mee. Volgens mij zijn wij vrouwen allemaal dol op van die knusse, gezellige hoekjes creëren in ons huis of op onze werkplek. Wat dan een fijne basis is, is natuurlijk iets wat fluffy is, zoals een kleed of een lekker kussen. Dit is echt een eyecatcher en ik heb gekozen voor een klein formaat, maar dan wel dus in die felle kleur, zodat de ruimte wel een beetje in balans blijft. Etsy is natuurlijk een plek waar je allerlei kunstenaars vindt, dus ik vond het heel leuk om een paar prints te bestellen die dan echt uniek zijn, die je alleen daar kunt vinden en dat werden deze twee. Mooie kleuren, leuke illustraties, I love it! En als laatste deze spiegel die opnieuw weer een beetje de mix is tussen modern en bohemian, waar ik echt wel van houd. Nog een paar groene vriendjes. En hoe grappig zijn die groene antennes. Echt een hele komische plant. Ik hoop dat je deze room tour en styling tips leuk vond en dat je misschien zelf ook geïnspireerd bent om lekker op Etsy op zoek te gaan naar unieke vondsten voor jezelf of als cadeautje. En er komen weer een heleboel interieurvideo's aan, dus als je daarvan houdt, vergeet dan zeker niet je even te abonneren. Tot in de volgende, doeg!